enthousiast ben. Ik ben de beste onderwijzeres omdat ik ze wat leren kan. Ik ben de beste onderwijzeres omdat ik altijd vrolijk ben. Ik ben de beste onderwijzer van Friesland omdat ik er zin in heb. Ik ben de beste onderwijzer van Friesland omdat ik een man ben. Ik ben de beste juf van Friesland omdat ik heel erg van Ben hoor en ik kan heel goed met ze omgaan. Ik word de beste lerares van Friesland. Ik weet niet echt waarom, maar het is vast gezellig en ik hou van kinderen, dus het komt helemaal goed. Ik ben de beste juf van Friesland omdat ik heel gezellig ben in de klas. Ik word de beste lerares van Friesland omdat ik, denk ik, wel goed kan lesgeven en ik hou erg heel erg van kinderen. Ik wil de beste meester van Friesland omdat je met Fries de allermooiste les niet kent.